dus ook van Onder Vlieg van Chill. Dat is echt zo leuk. Dat moet je echt een keer proberen. En waar kun je erop vinden dan? Ook op Instagram en TikTok en YouTube en dat soort dingen. Oké. Ken je dat nog niet? Nee, dat ken ik nog net. Oh, maar dat is echt heel leuk. Oké, nou, dan mag ik dat even checken dan. Ja, dat moet je echt gaan doen. Dat is echt leuk. En zo'n orenband dat ik leuk vind om te zien. Denk het wel. Echt een aanrader. Cool. Yo, en welkom bij het Songfestival, de online hit edition. Het muzikaalste programma ooit waarin we met 4 teams alle keer dikke hits maken gaan. Van een liedmuzikaal idee naar misschien wel miljoenen streams. Waar zal het zitten? Hier efter mij in de Melkfabriek in Burgum zal het alle keer barren. Maar voordat we beginnen, eerst nog even dit. Yo, wij willen ik muziek maken met jou. Stuur daar een video op waarin wij schenken hoe Sto die favoriete lied produceert. Dat maakt met de klakson van de auto, maar een toeter met die favoriete instrument of maar die moeilijk. Maakt het niks uit. En doe maken dan alle weekend kans op een hele vette prijs. Ja, hier binnen ze dan. De muzikanten van basisschool De Twa Visken uit het altijd swingende Grauw. Mai Femke, Elin, Jelko, Eldert, Marre, Liesbeth, Hiltje en Ties. Hey-ha! En daar hebben we ons countryboy alweer. De Blues Brother uit Burgum. Die libbert van de muziek. Deel zal het team muzikaal ondersteunen. Twa Visken, Grauw, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het? Goed. Goed slipt? Ja. Oké, dat is heel erg nodig, want we gaan Joert een Veskenmaatje. Waar wil je met haar in het Vesken? Instruments. Instruments. Oké dan. Wat jet alle keer bij instruments? Alleenig. Alleenig? Ja, heel goeie. Ken je me in dit instruments of net? Ik ken het. Nou net. Dat is een goede zaak. Welke doelgroep had de meeste les van instruments? Nou, Vooral ouderen. en hoe ken dat dan? Omdat hun nou in deze tijd, Ja. corona, Ja. helemaal alleenig is. En dan de partner is dan Dea. En dan ben je helemaal alleenig en dan kan er niemand komen. En dan... Hey, en denk je dat alleen nog oudere mensen in instrument binnen? Nee. En hoe kan het dan dat jongeren in instrument binnen? Dan, als je verlegen bent, is het best wel moeilijk om vrienden te maken soms. Ja. Wat zou dan een goede tip wezen? Om ervoor te zwagen dat je net met instrument bent als je jong bent. Gewoon Wat zei je? dwan. Gewoon dwaan. Wat maak je dan gewoon dwaan? Nou, gewoon vrienden maken zijn. Ja. Nou, ik gewoon als iemand zus die net vrienden, die kan ze zelf doen, ik in stappen. Ja, dat is weer. Dus een tip zou ik wijzen dat je dus iets dwaan kennen, was met meerdere mensen dwaan is. Zoals voetballen bijvoorbeeld. Of dan zei ze, jongens, zitten we een stukje te, of in Grauw bijvoorbeeld, dan zei ze, zitten we een stukje te varen. Ja, Ja, dat is maar de boot even voor die, dat je mooi neemt. dat ik altijd. Ja, dat is super gezellig toch? Ja. Ondernemen. Is dat een goeie? Ja. Heb je hem een paar dagen in quarantaine zitten? Ja. Heb je hem dan ik extra in zijn field? Jawel, beetje. Net zo heel Ja. vol om. Nou, want ze soms was het net uit. Ja. Toen ik dus corona had, moest de hele klas naar huis en er vroegen heel veel kinderen of ik me schuldig voelde of niet. Nee. Maar hij kan er ook. Nee, echt zo. Nee, Ties kan er niks aan doen. Dat is ik weer. En veel je nou weer beter Ties? Gelukkig. Nou, ik denk dat we op nog wudden gaan om een goede tekst te maken. Ben je er klaar voor? Ja! Oké dan. Wat een verrassend onderwerp van deze band uit Grauw. Je denkt er misschien net Else Dajonai, maar instruments is best een groot probleem. En zeker in deze coronatijd hebben ik Ben haar een best wel als instrument. Dus een heel goed idee om hier een mooie tekst over te schrijven. Hey! Oeh! Hey! Oeh! Liesbeth, Hoi. hoe gaat het? Goed. Mooi! Wat voor muziek vind je het allerleukst? Popmuziek wel. Popmuziek. En wat voor popmuziek luistert je dan? Van alles en nog wat. Alles en nog wat.
Ben je nou een beetje muzikaal? Nee. Wat voor muziek vind je het allerleukst? Oh, mooi. Nee, ik weet het net. Oh, oké. Beetje rock, denk ik. Rock. Hey, komst u uit een muzikale familie? Nee, wij zijn echt van Sion. Van? Sion, zeilen. Oh, van zielen. Oh, je houdt van zielen. Wat leuk. Wat maakt het grauw leuk? Nou, je kan er eigenlijk wel alles doen. Er zijn 2 snackbars en snackbarren. Dus dan kun je zo een frikandel bij die ene snackbar halen. En dan kun je naar de andere snackbar halen nog een frikandel. Ja. Dat is echt heel cool. Lekker. Hey, vaarst er wel eens op de markt? Ja, Ja? wij hebben een eigen boot. Hij heeft een eigen boot. Hey, maar hoe oud ben je Wij al? wiebelt wel heet die. Oh, wiebelt die? Ja, als we dan zeg maar bewegen, dan wiebelt dat hele ding maar. Ach, maar we net bewegen. En wij hebben dus een dek en daar mooi kan in zitten, want ik ben daar nog goed voor. Ja. Is er nog goed voor? Ja, mijn ouders kunnen er wel zitten. Ja. Maar ik zit daar echt heel vaak. Dan ken ik mooi naar boetes en de boot en dan zwaai ik even. Ja. Maar er komt boot aan. Hey! En vergeet niet even chill te kijken. Ties, ik ga hier het verrassingsinstrument. Dit instrument is een typisch instrument die we gebruiken in de countrymuziek. Dus Ties, ontdij de eer om hem even te maken. Ja. En wat is het, Ties? Een koepel. Een koebel. Zo, je hebt een stok. Pak hem maar even uit. Want we willen natuurlijk wel even jaren wat voor loot erbij hebt, hè? Ja. Tik hem aan, Lammert. Dat komt wel goed, Ties. Gewoon terugmappen. Maar eerst nog even een peteerke, want dat Ties corona hier en dus echt zijn hele klasse in quarantaine moest, wie uiteindelijk de inspiratie voor het onderwerp en de tekst. Hey Ties, nevens mij is het ook corona gehad. Ja. Hoe weer dat? Stom. Kan je niet op school zitten met je vrienden en zo. Viel story ik een beetje schuldig, of net? Eerst wel, maar toen daarna niet meer. Nee. Want iedereen steunde die wel. Ja. Viel de story zelf ik ziek. Nee. Alleen een hele grote slotneus. Een hele grote snotneus. En toen stond jij als het corona hier is. Wie is toen verdrietig? Eerst wel, ja, eerst. Toen zat mijn broer dus al nog op school. En die moest dus naar huis. En toen hij thuis kwam was het echt een hele bonje. En dan hadden we letterlijk alleen maar ruzie. Ja, dit, dat, dit, dat, dit. En dan hebben we alles helemaal stom. Alles helemaal stom. Is het goed gaan? Ja, Gelukkig. Nou Ties, ik ben blij dat je naast me stierst. mooi. En dat je die weer beter vielst. Ja. Topper, tik hem aan. Wat hebben de grootste hits met elkaar gemeen? Ze bestaan al uit dezelfde 4 akkoorden. Namelijk G, D, E mineur en C. Ik weet de tekst niet meer. Oké. Nu wij niet meer praten, nu ik je niet hoor, kan ik niet denken en kan ik niet slapen. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Country roads, take me home to the place where I belong. En dit binnen dus alle keer dezelfde 4 akkoorden. Grappig hè? Maar wat is een akkoord nou correct? Zoals wij jaren leerd hebben, bestaat muziek uit alle keer tonen. Nou kiest die vanzelfs één van één spelen, zoals dit. Maar op een heel soort instrumenten, krijgt als een piano of een gitaar, kiest de toon echt tegelijk spelen. En dan ontstaat er dus eens een nieuwe klank en dat nemen wij een akkoord. Als de verskate tonen tegelijk klinken, is er sprake van harmonie. Een oud Grieks woord voor geerstalling. Dat betekent samenvoeging. Verskate tonen die geerwerken om één klank te maken en die together een verhaal vertellen en een gevoel oproepen. Dat kunnen vanzelfs echt combinaties van verskate instrumenten wezen die toch alle keer mensen
tegelijk bespelen worden. Zo, als het goed is, wist nou wat meer over waarom muziek zo volle muis dwaan kan. Dat komt dus door het ritme en tempo, de toonlichten, de melodie en de harmonie. Als die vier dingen goed gaan werken, kan muziek een heel soort van die en mij betekenen. En daarom kunnen de meeste mensen net zonder muziek. Hey, Alje, de tekst hebben maken. Hartstikke mooie tekst. We gaan nou straks één van één. Gaan we in de zangboot, zij heet het, dat zanghok. Dan gaan we straks één van één, gaan we daar één centje jongen. Zelf niet de tekst. Nee, maar die heb ik vandaag. Ik had de tekst hier, dus dat komt helemaal klaar. Yes. Nou, ben je tevreden over de tekst? Ja! Nou, oké. Nou, hartstikke goed, dan gaan we beginnen. Hier is de 12 visken uit Grauw. Met haar een coronaproof hit. Vrij. Dit is echt lekker. Vet cool, echt weer. Ik had even luisteren en ik mag toch even eerlijk zeggen, je bent alle je muzikale talenten. Echt fantastisch applaus bij jezelf, kom op!